Is the energy vibration Lezing for the month of Juli. De maand begin met een energy vibration voor de Weegschaal mensen. Het is een harde element maand. Het is een maand dat Juli gaat heel veel karma clearen met anderen. Want je hebt mee te maken met een organisatie. De number 5. Jullie hebben 3 keer 5. Dus het is huge verandering komt in je leven. De zodiac energy is water voor de 2 eerste maand en vuur voor de 2 laatste maand. Dus water en vuur. Jullie zijn de derde van de luchtenergie en jullie krijgen de energie van de toren. Dus in de maand van juli is de energie van de toren. De energie van de toren is dat een conflict of een situatie of een onttreksituatie of een situatie dat is aan de gang voor een tijdje nou tot een eind komt. Is zoiets als de universe zegt. Nou, dit moet nou beëindigen en daar zie je dus in deze kwartaal. Dus deze maand of 4 weken in deze maand. Eerste maand heb je eigen energie van justice samen met een organisatie. Nou, deze organisatie, deze situatie, wat je moet even, een situatie dat happen in deze organisatie en je zoekt innerlijke balans. Je hebt de 3 van Pentacles in de tweede week. En de tweede week heeft mee te maken, je werkt aan jezelf in de tweede week. De tweede week is zelfgenezen in de tweede week. Je gaat even jezelf even goed bekijken. Derde week, je hebt een nieuwe stad in een organisatie. Je kan even vragen voor een nieuwe positie in een organisatie. Of je gaat een studie aannemen en dat soort dingen. Je gaat op een nieuwe baan, je gaat een nieuwe carrièreverandering doen. En dit is in de derde week. Vierde week heb je een situatie mee te maken met een man of een vrouw. Ik ken je dochter of je zoon of je broer of je zus. En dit is met een stiermaak of een steenbok persoon. Oké, dus de vierde week is een aardeweek en het is ook in de algemeen energie. Dus jullie hebben een situatie in de organisatie wat je hebt in een raking mee te maken met een stiermaak of een steenbok. Oké. Als we bekijken de tweede week, ga je in de derde week, heb je mee te maken met innerlijke balans. Je vindt balans voor een situatie, een conflict dat is aan de hand. Je gaat even innerlijke balans zoeken en voor sommigen van jullie krijgen een situatie met iemand dat is een maag om even een situatie op te lossen. En je gaat werken met deze persoon met deze situatie op te lossen. In de middel van de maand, de tweede week gaat naar de derde week, heb je conflict met, je probeert balans om te maken met de situatie, een conflict of een situatie met de organisatie. En als je move from de derde week to de vierde week, je hebt de energie van lowe mensen om te werken met. Nou, dit kan een situatie, dat is je broer of zus of het is je kind, dat is een stiermaak of steenbok tussen de leeftijd van 25 en 40. Nou, deze situatie, wat speelt hier? Het is, mensen spelen vanuit zijn ego. En u gaat even proberen om vast te houden om je financial stability en bring financial stability and even balance out your financial stability om even hier uit te komen. Maar je komt hier victorious uit omdat met de intellect, met de manier hoe je gaat communiceren en dat soort van ding, je komt hier best wel uit. De uitkomst van deze maand is dat jullie moeten even een beslissing gaan maken. Je moet even gaan kiezen tussen een of die andere. Ik kan in relatie, ik kan in
situatie dat speelt rond jou, maar je moet beslissen. De uitkomst om deze conflict tot een eind te komen, je moet wel een beslissing gaan maken. Nou, de algemene energies hier geven heel veel informatie. De 3 keer 5 in deze maand, het is conflict. Het is conflict met de rechtszaak dat jullie krijgen. Het is conflict over de vasthouden van je financial stability. Je probeert je financial stability te bouwen, maar je moet een beslissing hier gaan maken. Wat ga je doen? Sommige van jullie moeten een keuze tussen een immature situatie met iemand dat werkt vanuit de ego. En deze persoon is een stiermaker of steenbok. Dus je moet even around dat conflict gaan werken om even een stabiel of een balance of een eind even te krijgen. Oké? Als ik doe iedere maand, ik verronde, ik heb echt verronde de lezing. Dus ik doe een speakerlezing deze week om te zien waar lag het knelpunt, waar lag het situatie. Nou, de speakerlezing is dat in het verleden there was a blockage. The blockage of the blokkade komt nou tot een eind. Het was een karmatic situatie. Dat kan met je gezondheid of met je geld. Wat gebeurt hier is dat de blokkade wordt opgeheven. En ik kom heel snel. Het wordt opgeheven heel snel. En dat blokkade heb je mee te maken met de organisatie of met werk of met vooruitgang in het leven of verandering dat je hebt gemaakt. Maar mensen zat je of situaties zat je te blokkeren en nu het komt tot een eind. Daarmee krijg je connectie met een groep van mensen of en die straalt liefde naar jou naartoe. Sommige van jullie gaat even in de 4 weken een tweelingziel ontmoeten. Het is moeilijk omdat in het verleden je was geblokkeerd van deze liefde. In het verleden je was geblokkeerd van deze liefde. Maar nu krijg je een nieuwe uitnodiging. Nu de blokkades worden opgeheven. Dan krijg je informatie en geheim komt bloot uit. Dus als we bekijken dus, de eigenaar vanuit het verleden tot nu, daar komt een eind tot de blokkades en een geheim komt uit. Nou, met liefde is snel en genezen. Dus de blokkade dat tussen u en je twin flame als je zielverwant wordt beëindigd en een nieuwe start komt aan. Oké? En in de middel van de maand, je gaat even zien dat een situatie dat was geblokt, is snel opgeheven, snel opgelucht, komt voor jou en in een positieve manier. Dus ik vind dat best wel goed. Sommige van jullie komt tegen je twinziel of je tweelingziel. Sommige van jullie worden gevraagd de ans in om te gaan trouwen. Oké, this is so good. Door alle de krijgen jullie een zeer positieve outcomes in de liefde. Oké? En dat is een positieve. Wanneer de ring met liefde komt op, dat betekent dat is een twin flame of een tweelingziel. Nou, de laatste energie wat ik heb voor jullie is die energie van, this is die energie van, je gaat nou zelf genezen. Dit is de juiste energie van de maand. De overal maand is zelf genezen. Het is, jij komt achter
bepaalde situatie. Het is zelfgenezen. Het is waar je besluit om jezelf te genezen van een situatie. En dus wordt zeer, zeer positief. Dames en heren, het was echt een maand. Het wordt echt een maand. En vind, vind een goede manier om een situatie op te lossen. En je krijgt dat help in deze maand. Ik ga het even jullie wensen zeer positief tegelijkertijd. Namaste.